Douwe Bob en This World Is Our Home. Bas van Schaik. Ik ben net 18 en ik heb als doel om radio-dj te worden. Maar stel dat lukt niet, dan wil ik altijd iets achter de hand hebben. En daarom spreek ik in de Bas Beroepenjacht elke week met iemand met een bijzonder beroep. En deze week heb ik aan de telefoon Oscar Westra van Holten. Een hele goede avond. Hoi, goedenavond Bas. Jij bent de systemisch coach, als ik het goed begrijp. Klopt. Kan jij even in kindertaal uitleggen, wat houdt dat in? Want dat is voor mij echt een nieuw beroep, nieuw begrip. Ja, snap ik. Je moet je een beetje voorstellen dat je, als iemand een probleem heeft, dan kan je wel zeggen van, ja, jij hebt een probleem en jij bent issue. Maar heel vaak is een kind bijvoorbeeld ook een, ja, laat eigenlijk zien het thematiek van de ouders. Dus als de ouders in conflict zijn, dan wordt bijvoorbeeld het kind de afleider. Dus die gaat dan dat conflict, die wordt dan heel moeilijk. En dan worden die ouders weer verenigd. Dus je kijkt eigenlijk als systemisch coach, kijk je wat breder dan alleen de persoon zelf. Okay, dus meer naar de familie. Als ik het goed begrijp, dan praat jij vooral met heel veel mensen en heel veel verschillende mensen. Ja, dat klopt. Zeker. En die bied je dan hulp? Ja, dus dat varieert. Dus het kunnen hele privé dingen zijn. Dus echt mensen die dood willen, bijvoorbeeld suicidaal zijn, jongeren ook. Althans in dat de lijkt 20. Me best heftige gesprekken. Ja, maar het is ook wel weer mooi. Want heel vaak zijn die mensen juist die zijn op zoek naar verbinding. En dat is ook een beetje mijn levensthema. Dus dat, ik ken die onmacht heel goed, van dat je die verbinding niet kan krijgen. En dat probeer dus, jij te bieden. Ja, dus ja, en dan daarop connect ik dan wel. En dan op die manier kom je er dan toch samen eigenlijk. Ben je aan het onderzoeken hoe je daar toch weer een beetje zin in het leven kan krijgen. Ah ja, en wat als je nou zou moeten omschrijven in twee zinnen. Wat is nou het allerleukste, het allermooiste aan jouw beroep? Waarom heb je hiervoor gekozen? Wat ik zelf heel mooi vind is, even kijken, ik werd even afgeleid, familie kwam langs. Wat ik zelf het mooiste vind is bijvoorbeeld als ik met ouders werk, waarvan een kind bijvoorbeeld suicidaal is, dat die ouders gaan zien in welke patronen ze verwikkeld zijn. En dat eigenlijk die, ja, doordat die ouders dat eigenlijk oplossen met elkaar, worden die kinderen een beetje van die last die bij de kinderen wordt gelegd, ontslagen. En dat is altijd mooi, omdat die kinderen worden dan eigenlijk helemaal vrij eigenlijk van het leed van de ouders. Waardoor die kinderen ook weer tot bloei komen. En dan geef je toch iets mee dat je anders niet mee kan geven. Okay. En is dat ook waar een van jouw twee documentaires, die gaan in première toch over een tijdje. Gaat een van die twee documentaires daar ook over? Ja, klopt. 20 oktober, die gaat over oudere mensen. Zeg maar de derde helft heet die. Die gaat over meer oudere mensen die eerste helft van je leven is opgroeien. Tweede helft werken. Derde helft iets doen wat echt voor bij jou past. Maar dan lukt dat misschien soms niet. En de tweede docu, die gaat inderdaad over Niemand Wil Dood, heet die. Die gaat over een jongen die inderdaad suicidaal bleek te zijn. En wij hebben samen gewerkt aan, ja, waar komt dat nou eigenlijk vandaan en hoe kom je daar weer langzaam uit? Oké, dat lijkt mij zeker best interessant om te bekijken. Waar kunnen we dit zien? Wanneer kunnen we dit zien? Ja, nou ja, als je naar mijn website oscarwestervanholten.com en dan heb je première Niemand Wil Dood. Die is 1 december en dan kan je een kaartje kopen als je dat wilt. Nou, dat ga ik zeker overwegen. Kijken of ik dan kan, uiteraard. Ja, uiteraard. En ik moet toch vragen. Kijk, stel ik word geen radio-dj, dan moet ik toch weten hoe jouw beroep een beetje financieel zit. Wat verdien jij? Kan je daar uitspraken over doen? Nee, daar doe ik geen uitspraak over. Dat is jammer. Ook niet een klein beetje. Als je op mijn website kijkt, dan kan je wel prijzen zien staan bij de veelgestelde vragen. En dan kan je en daar dat is? Dan wat staat er op je website? Ja, dat moet je even kijken. Nee, dus het hangt een beetje vanaf met wie ik werk. Maar laten we zeggen dat een coachtraject is tussen 9,5 en 35. Dus 35.000 euro hebben we het dan over. En met teams en zo, dan moet je denken aan tussen de 75 en 150. Oké, dus je kan er gewoon goed lekker van leven. Zeker, ja. Ik denk dat als het niet lukt met jou binnen een paar jaar, dan kan je misschien dat nog doen. Maar het kost wel wat tijd. Je moet jezelf wel goed kennen en je moet heel wat cursussen hebben gedaan. Oké, nou, ik ga het overwegen. Hartstikke bedankt en nog een fijne avond. Leuk. Ja, Bas, jij ook. Tot ziens. Doei, doei. Doei, doei. Hoi. Some days you're the only thing I know.